Chapter 2. Ik dacht dat ze nog klaar waren. Nope. Hallo mensen. Hey, ik zie getallen. De tweede is een 4. Wat? En die rode is een 3. Oh ja, dat zie Dit je. is- 5, 4, 3, 3. Oh jee, wie is er goed met planeten? 5, 4, 8, 0 is het trouwens, denk ik. Wat? Ja, ik heb hem. Wat? Nu al? Ja, kan opletten hè. Ja, ik ben er net, pas. Ja, hij is open. We moeten de Twee planeten. En die planetencode ligt hier op de grond. Ik weet niet of het goed is. De enige planeet die ik Ja, ken is even Fjord erbij. 1 is. Wat? Another personal Oh, log. I should read it. Zijn we goed lezen? Oh, je moet hem lezen. It worked. I was really uncertain about the whole process. So many variables. So many Viagra, wat zeg je nu? Ja, wat? Oh shit, ik heb gezeten te lezen. Op een andere pagina. So many things that could go wrong. A slightly miscalculation could have left me stranded anywhere, anytime, but it worked. It's strange to see a place so familiar, yet so different than what you are used to. It will take some effort to adjust to this place. Even kijken. I took a stroll around the usual place in search for the herb, but no luck. Hebben we weer een plattegrond hier? Ja, Ja. hier. Oké. Ik ben al dingetjes erop aan het plakken. En in deze vogelkooi zit een briefje. Met een slot. Wat ben je Want erop aan het hij plakken dan? gaat weer langs Hyde Park. Oké, ja. It was full of all kinds of flora, as a place that naturally Oh, attracts. wacht. Flora. Ja. Goed zo. Ja. Goed zo, Ruud. As a place that naturally attracts so many insects. There was a high chance of. A few moments later. At this point my only option was to walk towards Cleopatra's Needle. Or where Well, it will be in a few years. We hebben hem. Wow! Swing open. Jezus, mina, run in your face trouwens, Clippy. Ja, dat was een beetje... In your face. Ik heb een sleutel. Ik heb nog een aardkloot. Die sleutel zal hier voor dat ding zijn, voor die... Er staat zo'n kooi. Corpse flower. Why would anyone be looking for that? Staat Ja, erin. dat is die brief dus. Dat is Get a Planet coupon. En dat was het. Hier ligt hij. Ah, wacht. Want dan zal ergens een slot zijn waar we dat in kunnen duwen, denk ik. Hier namelijk, insert ticket. Ah, ja, Insert card. doe maar. Ja, ik heb een planeet. Nou, dan moeten we denk ik die in de juiste volgorde hier leggen. Ja, ik heb dat briefje hier al opgedaagd. Ik plaats hem voor nu gewoon even ergens random op. Ja. Dat heb ik ook gedaan. Zou het toevallig zijn dat de onderste 0.5 is, die erboven 1, die erboven 0, 1.5 en die boven 2, dat nulletje? Kijk, je hebt muziek. Dit is... Dood, hè? Ja, dit is een halve tel. Hele tel, 2 tellen, 4 tellen. Oh, oké. Dan zou dat wel zijn. Dus die Ik ben blij dat onderste... iemand wat van muziek weet, want dat zou ik Ja. nooit kunnen oplossen. Alsjeblieft. Dus we moeten denk ik het gewoon bij elkaar optellen, denk ik. Ja, alles wat een beetje op elkaar lijkt. Dus dan hebben we 2 tel, twee. 1. Oh, ik sta hem even op weer. Want beide rijen zijn 17 tellen. Ik dacht die 5 wat we dan in een klein hebben, dat die misschien in het midden moest. Ah, zie je een 5. Hm? Oh, daar. Hier, Die helemaal links. Hier. Is het niet gewoon simpeler, dat we alleen dat onderste moeten optellen? We hebben een half. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4. Maar dit is ook wat jij net zei, Clippy. Dat ze hebben kleuren en dezelfde kleuren die in de kast staan. Nee toch, want dat... Jawel, groen, Blauw. blauw. Paard mee. Jongens, die middelste... God non de huufkeel, jawel. Wat?
De middelste... Ja, hier. Ga eens even hier staan en kijken naar de boekenkast. 3, 4, 3, Ja, dat 7. was de allereerste code, die had jij gemist. Ja, oh, oké. Dan never mind. Nou, we hebben in de boekenkast hebben we blauw. Ja, maar dan is die code geweest, denk ik. Dan moeten we niks meer op de Ja, kast ja, doen. maar, nee, dat denk ik ook niet. Die kleuren hebben wel een betekenis, denk ik, inderdaad. Ja, die moeten gewoon gegroepeerd worden. Maar dat, als we die blauwe bekijken, dus die eerste is 3 toch, die rode. Ja? En daarna is het dan, Die blauwe zijn is dat een 2 10. halve. En, Die eerste 2. van de blauwe. Ja. Dat zou best kunnen. Dus Hoe dat is is dan 3? 1 samen, Nee, plus 2. dus 3, 9, 8, 7, 6. 8, 7, 6. 3, 9, 8, 7, 6. Nee. Ja. Oh nee, wacht, dan klopt die tweede ook niet. Dat is dan 2, 6. Dus in plaats van die, dus een 6, 6 op het einde. 3, 9. 9, 8, 6, 7. 6. Nee, die 7 is een 6. 6, 6. Ja. Ja, fucking hell. Ja. Even kijken, ja wacht. Ik weet even niet wat nou de bovenkant is, maar ik denk dit. De afgescheurde. Nee, dat oranje is de Zo. grootste. Hè? Ja. Die staat al goed Is volgens die mij. goed om. Ja, als die wacht. Zien jullie hoe ik hem draai? Ja, Nou, Ik zie niks. dan is het nu. Ik zie hem Jullie wel. staan er nu echt gewoon in, nu zie ik geen fluit. Hè. ja wacht. Dus, Die moet op die is tweede de plek. tweede, ja, en dan de aarde als derde. Wacht, ik heb de aarde vast. Ja, oké. De aarde is de derde, ja. Dat is tot nu toe goed. De vierde is ook goed. De vijfde is de laatste. Ja, De laatste moet naar het midden, ja. Dan hebben we die lichtblauwe. ja, wacht, pak jij die? Ja. Waarom kan ik die niet niet pakken? Ik kan die ook niet pakken. Is dat die goed? Nee, ja. Nee, dit is goed. Dan de donkerblauwe. Ik kan hem niet pakken, die lichtblauwe. Oké, dan staat hij goed. Ja, klopt. Het moet die laatste moet naar die donkerblauwe. Ja, goed zo. En dan die donkerblauwe naast die lichtblauwe. Zo, Zou dat ah, zijn, bam. ja. Oh, oh, oh. Oh! Hey!